Je hoort het, hè. Dit is pracht en praal. Dit is een geweldig sterke vereniging. Jurgen en Lilian Lebens dragen samen het zilver. Of verdelen de bloemen en het zilver. Zijn de geweren een beetje gepoetst? Ik verwacht het wel. In rotte van 4 heb ik van jullie geleerd. Limburg. Dat is trouwens ook een verschil met de oude en de nieuwe exercitie. De nieuwe die mag kiezen. Of ze een rotte van 4 of een rotte van 3. En als je wat minder mensen achter hebt, dan ga je met z'n drieën lijkt het toch meer. Minder mensen heeft de vereniging uit Meer helemaal niet. Een hele grote vereniging. Actief dorp. Gebeurt veel. Sint-Sebastianus. En een koning die ook nog prins was dit jaar. Hij was prins carnaval, dus de hele scala. Misschien wordt hij nog wel keizer ook. Dan heeft hij het koning-keizer-admiraal gevoel gekregen. Was het hetzelfde als in IJs? Was daar ook niet de koning prins carnaval? Weet ik even. Oh, oké. Nou, het was in ieder geval Meer of IJs of allebei. In ieder geval koning René Willems. Voor het tweede jaar op rij koning. Dus volgend jaar kan die keizer worden. En de commandant heeft ook een speciaal jaar. Ja. Wim Sende. Voor het 30ste en laatste jaar als commandant. Bij die van Meer. Ja. En ze hebben nog een akkefietje aan de hand. Ze hebben een hele oude vogel. En in Gravenvoeren, net over de heuvel heen, die claimen dat die vogel van hun was. En De Belgen, ja? De Belgen, ja. Dat is trouwens ook de enige Belgische schutterij van die kant die hier meeloopt. Het is verbroedering. Het is trouwens een geweldig wandelgebied daar. Je kunt ook heel goed een pitje drinken. En dan die schutterij die doen het met elkaar. Maar Meer houdt vol dat dat niet kan zijn. Want die vogel is pas uit... Gravenvoer is pas 350 jaar oud. En zij zeggen dat de vogel al 400 jaar oud is. Dus dat zou niet kunnen. Nou, dat de heren deskundigen uit Sint-Martensvoeren en Meer zich daar maar over buigen. Wij kijken naar Merum. Een dorp bij de stad Roermond, Nederlands Limburg, Sint-Anna.